We hebben een gelukkige situatie gekregen dat één bedrijf dat jaar en dag hier ontstaan is en hier nog is, een recyclingbedrijf, heeft vrij veel ruimte nodig. Dat bedrijf heeft gevraagd om 5 hectare van die 10 hectare van de gemeente te mogen kopen. Nou, daar waren we eigenlijk blij mee. Nu is dat ons in de raad aangegeven. U mag wel hier in Aalten zich vestigen. Als u niet met 5 hectare moet u eigenlijk naar het regionaal terrein. Hè? Maar dan moet u van wat we toen afgesproken hebben met de provincie in het streekplan, moet u 5 hectare inleveren van die oppervlakte. Nou, volgens ons is dat in elk geval een paard achter de wagenspannen. Wanneer wij gekocht industrieterrein weer moeten terugkopen of verkopen als agrarisch terrein. En dan vervolgens geen eigen oppervlakte meer hebben. Alleen door het feit dat we zo gelukkig waren dat wij een bedrijf, een echt lokaal bedrijf, 5 hectare nodig heeft. Dus ik wil ervoor pleiten om in elk geval overleg tussen de gemeente en de provincie te bewerkstelligen dat wij die 5 hectare, en dat bedoelde meneer Veldhuizen ook op, ik concretiseer het wat, maar het kan toch niet zo zijn dat wij dan 5 hectare weer tot agrarisch gebruik moeten geven, terwijl we gekocht hebben als industrieterrein en we zouden moeten verkopen als agrarisch terrein. U begrijpt het, hoop ik. Teleurstellen, er zijn heel veel gemeenten in Gelderland die in dezelfde positie zitten. Gemeente Apeldoorn, gronden gekocht. En uiteindelijk gaat dat niet lukken om die te verkopen. En die zijn gedwongen om het af te waarderen. En die zitten onder toezicht van de provincie op dit moment. Onder toezicht gesteld. Zo'n grote gemeente, de ene grootste gemeente. En die moeten echt de tering naar de nering zetten. En dat geldt voor veel meer gemeenten in Gelderland. Dus als we al die gemeenten de lijn zouden volgen zoals u die bepleit, dan komen er nog vele, vele tientallen hectares, 100 hectares, komen er weer bij. Terwijl we al te veel hebben. Dus dat is... Flexibel ook bij bedrijventerreinen, wil ik nog heel iets over zeggen. Er is al nodig over gezegd aan die kant. Maar onder meer werkgevers kiezen, laten zich niet altijd sturen door provincie of door gemeenten, om het zo maar te zeggen. Het is dus niet gezegd van het mag niet in Aalten, maar wel op het regionale terrein, dat ze dat braaf doen. Ze gaan misschien naar Duitsland, en dat vind ik net, die is ongetwijfeld ook wel niet erg, bij Erl. Maar goed, ze kunnen ook, zie je nog wel eens, een heel andere kant op schieten dan je zou willen. Dus hier ook graag enige flexibiliteit. Ten slotte... Ja, allereerst in reactie op de heer Diersen. We kijken te veel naar binnen, zegt u. Ja, ik denk dat u gelijk heeft dat het belangrijk is om ook over de grens heen te kijken. Het was het eerste streekbezoek van onze koning aan de Achterhoek. Juist met de reden dat hij zegt, we moeten over de grens heen kijken, want daar liggen ook kansen. Dat is ook in het advies van Sterk Bestuur is dat ook gezegd. Wij doen dat nu ook in het coalitieakkoord van het huidige provinciaal bestuur. Is ook opgenomen dat we de relatie met Duitsland verder gaan versterken. We hebben inmiddels een kwartiermaker in Düsseldorf zitten om ook bij het consulaat de eerste ingang te hebben. En dus we zijn echt aan het oppakken om de relatie die al goed was overigens, maar nog verder te verbeteren en te intensiveren. En dat betekent dus ook op het gebied van de infrastructuur, maar ook op het gebied van, die aansluitingen moeten goed zijn. Het heeft weinig zin dat een weg stopt bij de grens. Maar ook een hele ruimtelijke ordening. Nou, we hebben wel verschillende systemen in beide landen, in Noord-Rijn-Westfalen en in Nederland. En die systemen zullen altijd verschillend blijven. Maar we kunnen wel zorgen dat de goede bestuurders bij elkaar komen en afspraken maken. En zo'n Euregio vind ik nog steeds een buitengewoon belangrijke vorm om mensen bij elkaar te brengen. Omdat het ook iets is van cultuur. Hè? Hoe ga je met elkaar om?